De Fisk kreeg op het parkeerterrein van de Jumbo in Haas, maar net langer op dat plak bluwen. Op 1 december takken meer, maar er voortwezen. De Jumbo zei dat het de parkeerplakken neder gaat, maar eigenaar Jacob Visser loopt dat net. Als je hier om je heen kijkt, dan zijn er maar een paar die in totaal een stuk of 10 wat ze kunnen benutten. En zijn die dan zo hard nodig? Want ik zie hier nog maar een derde van het parkeerterrein vol staan. Het staat hier eigenlijk nooit helemaal vol. Een keer met kerst hooguit, maar voor de rest nee, nooit. Dus het lijkt erop alsof er een hele andere reden achter zit. Wat voor idee hebt u daarbij dan? Dat denk ik wel. Ik denk dat ze zelf iets met vis gaan doen zo direct in dat nieuwe stuk. Maar ja goed, dat is voor mij ook een aandacht. Dat weet ik niet zeker, maar dat denk ik wel. En dan zou u een concurrent zijn? Dan ben ik een directe concurrent. We hebben net een nieuwe bakmand aangeschaft van €30.000. En ja, dat is 3 weken voordat we die brief kregen, hebben we dat gekregen. En we krijgen zo in één keer een brief dat we weg moeten. Dat is onbegrijpelijk. Anders had u niet geïnvesteerd? Nee, zeker niet. Dan had ik ermee gewacht totdat ik zekerheid had. Ik vind dat gewoon heel sneu. En die mensen hebben net alles weer goed op een rit. En dan krijg je zo'n brief, er wordt verder niet overlegd of wat dan ook. En je zakt hier wat door de grond en ja, wat moet je ermee? Hè? Dus ik vind dat echt heel erg. En dat je onrecht kan ik gewoon niet aan. Dit is niet menselijk, zeg maar. Een brief krijgen en dan vervolgens weg moeten. Nee, dat is knetterhard. Dat er zo'n groot bedrijf, miljardenbedrijf, zeg maar, miljoenenbedrijf, zo'n kleine ondernemer weer gewoon wegvaagt. Daarom is een petitie begonnen die toch een soort klanten ondertekenen wordt. De vis ga ik die maar bluwen? Ja, tuurlijk. Ja? Ja. De lekkerste kibbeling, lekkerste vis. Ja. Dus dat is jammer als het weggaat. En wil jij het waarom dat hier? Om de parkeerplakken hier vrij te maken, hè? Ja, dat heb ik gelezen. Ja. Vind je daarvan? Nou ja, kijk zelf. Het is zaterdag. Dus ja. Plak genoeg. Plek genoeg, ja. Hey joh, ik tekenen? Ik heb wel tekend, ja. Want jou willen wel dat hij hier bloot? Ja, vind ik wel, ja, zonder meer. Ja, ik zou niet weten waarom ze weg moeten. En hij haast 34 jaar de hele zaak op een oorplak weer opbouwen is heel dreig. Ja, dat is ontzettend vervelend en lastig. Je moet alles weghalen, vetput, bestrating, alles moet weg. Dat kost ontzettend veel geld en en we moeten ergens anders ook weer opnieuw opstaan. De Jumbo wie net bereikbaar voor commentaar.